Yo kijkers, welkom bij alweer een nieuwe video van Groene Hond. Vandaag unboxen we de Zeehoen Smooth Cube. Ik heb even mijn rode iPhone 7 Plus erbij gehaald. De iPhone 7 Plus is de moeilijkste om te balanceren, omdat hier zo zit meer gewicht dan aan deze kant. Het is altijd heel belangrijk dat je gsm mooi balanceert, want dan moet je hier dit rode knopje 4 seconden blijven induwen. 1, 2, 3, 4. En dan gebeurt dit. We gaan eens kijken welke je allemaal kan. Je kan met de arm ook bewegen. Zo. Dan ga ik nu eens even kijken op mijn gsm. Wow. Die joystick. Dan ga ik nu eens even kijken op mijn gsm. Ik zal het ook even aan jullie laten proberen te zien. De joystick kan je dus gebruiken. Dus ik denk dat je naar de app moet gaan. Ik heb er al veel over gezien. Dat is op Bluetooth. Zo. Nou, nu even wachten. Oké. Dan is hem nu verbonden, denk ik. Ah ja, dat is ook heel belangrijk. Als je het rode knopje aan je homebutton staat, is het niet goed. Dan moet je even dit doen. En dan weer terug. En als het rode knopje hier staat, is het perfect. Dus dan gaan we nu eens even kijken. Ik heb ook iets gezien van face tracking. Dat is echt iets heel cool. Ik zal hier even mijn gimbal neerzetten. Even de camera omdraaien. Oeh, dat is fel licht. Dan ga ik even zo. Ik zal het ook even aan jullie laten zien. Dan moet ik zo mijn gezicht selecteren. En kijk, dan kan die... Oeps, als ik nu te snel beweeg... Dan gaat de camera mij niet vinden. Maar ik zal even zo doen. En dan ga ik nu een beetje opzij gaan. Kijk, die is nu gefocust op mijn trui. En dan kan ik zo bewegen. En dan kan je... Ik zal het ook even aan jullie laten zien. Als je niet meer wilt dat die jou volgt... dit is echt irritant. Dan kan je hier op exit duwen en dan is hij weer normaal. Je hebt er ook verschillende standen in. Ik ga nu zelf eens uittesten welke standen er allemaal zijn. Ik heb er ook al heel veel filmpjes over gezien, dus ik weet al welke standen er zijn. Dus nu staat hij in pen following mode als je die net opzet. En hoe weet je nu of die in pen following mode zit? Als je je handen daar doet... Gaat die mee volgen. Maar kijk, die volgt. Maar als je je camera dan naar voren doet, gaat die recht blijven. Dus dat is pen following mode. En als je één keer hier op de mode knop duwt. Nu staat hij in lock mode. En dat kan je herkennen als je je joystick naar links en naar rechts kan draaien. En je camera zal recht blijven. Je kan ook zo doen. En dit vind ik echt het coolste aan lock mode. Kijk wat je hier kan. Je kan je joystick helemaal zo doen. Helemaal zo erboven. Dus ik zal eens proberen een mooi beeld te maken. Van mijn kamer misschien. Van de stickermuur en van de doosjes van de iPhones. Een erg mooi beeld te maken. Dit is een mooi beeld. Het gaat ook altijd recht blijven. En je kan met de joystick werken. Dat vind ik er echt heel leuk aan. Je hebt ook nog een andere mogelijkheid in lock mode. Dat is dan ga je eerst je camera zo doen, want dan kan die ook recht blijven. En dan ga je zo van op de grond heel zachtjes naar boven. En dat zijn hele mooie beelden. Die zal ik ook even laten zien. Zoals je kan zien, pak ik nu een hele mooie shot. Je hebt 4 modes. We hebben al 1, pen following mode.
Dan hebben we, dat is Pamphlet mode, dat is hem helemaal opstart. Mode 2 is de lock mode, waarvan ik net een paar beeldjes heb laten zien. We gaan nu over naar mode 3, dat is follow mode. Dan moet je 2 keer op de modeknop duwen. En kijk, mijn gsm staat nu zo. Dan gaat hij meedraaien. Het handige aan following mode is, die gaat altijd volgen welke ik doe. Als ik naar voren ga, gaat hij mee naar voren. Als ik terugkom, gaat hij mee terug. Ga ik naar links, ga ik naar links, ga ik naar rechts, gaat hij ook naar rechts. Deze mode vind ik zelf niet zo handig, omdat je gsm gaat dan heel veel schokken. En dat is niet zo mooi als je beelden wilt maken. Maar ik zal voor jullie weer een paar mooie beelden laten zien. Dat waren weer een hoop mooie beelden. We gaan nu over naar mode 3. Deze mode vind ik niet zo heel handig, omdat ik film meestal met deze camera en niet met de achterste camera. Maar als je bijvoorbeeld gewoon rechtdoor aan het filmen bent, zo dus, en je wandelt rechtdoor, dan is deze wel handig. Deze mode heet selfie mode. Daarvoor moet je 1, 2, 3 keer op die knop duwen. En je ziet het al, dan gaat die draaien. En als ik dan terug 3 keer klik, dan gaat die terug omdraaien. Van deze video's maak ik er niet zo heel veel, omdat dan is mijn beeld niet zo mooi, want dan zie je zo van die draaidinges. Maar ik zal voor jullie nog eens een paar mooie beelden laten zien als ik deze mode gebruik. Ik ga de camera nu in selfie mode zetten. En daar ben ik dan. En toen was ik weer weg. Wat je er ook nog mee kan doen, dat is ook heel mooi om te maken. Dat zijn timelapses. Dan moet je naar hier gaan. Zo. En dan ga je klikken op Moving Timelapse. Dan moet je hem weer eventjes in lock mode zetten. Maar nu komt het. Dan ga je een beeld maken. Ik kies bijvoorbeeld eerst mezelf. Oh, dat is irritant om zo te klikken. Ik ga bijvoorbeeld kiezen voor Moving Timelapse. Ik ga beginnen bij het doosje van de iPhone X. Tot hier. En dan kan ik nu op Next klikken. En dan ga je naar 1/2 van een seconde. En dan kan ik nu 5 minuten kiezen. En ik zal deze shot ook even laten zien. De Zihoon Smooth Cue, de zwarte, is nu een moving timelapse aan het maken. In deze tussentijd zal ik even moeten wachten. Maar vond je deze video nou leuk? Klik dan zeker even op het blauwe duimpje omhoog. Klik zeker ook even op die abonneerknop. En blijf zeker kijken, want straks komt er een nieuwe video online van de gimbal Zihoon Smooth Cue. Als we buiten zijn geweest om enkele mooie shots te maken. Ik zie jullie graag terug in de volgende video.